is ja, constructief naar onze mening. We spreken natuurlijk dingen af in een meeting. Hè. We spreken af van je moet gemeten worden. Hoe ga je meten? Wat ga je meten? Dat soort zaken. We hebben actiepunten opgesteld en we wachten nu al meer dan een maand op de actiepunten of de uitvoering van de actiepunten door de overheid. Ondertussen hebben we een aantal vragen gesteld aan de Milieudienst, hè, ook in het kader van het kort geding. Ja. Ook daar geen enkele reactie op gehad. En we hebben vorige week gemeend van nou, we geven ze nog een ultimatum. Ja. Woensdag vorige week zouden ze de informatie moeten geven aan ons. Want wanneer hadden jullie dan een vergadering? Donderdag? Dan zouden we donderdag de vergadering hebben, inderdaad. Okay, en dan wilde je eigenlijk voor donderdag, voordat die vergadering begon, wilde je eigenlijk al die punten hebben? Tuurlijk, we hebben een aantal keer gesproken, een aantal keer afgesproken. En als je afspraken niet nakomen, kun je blijven praten. Maar er moeten dingen gebeuren. Ja? Dus als er niks gebeurt, kunnen we kunnen niet een derde keer gaan praten over nog een keer hetzelfde. Okay. Dus we hebben gemeend van oké, woensdag moeten we het hebben, dan kunnen we donderdag praten. Nou, die termijn is verlopen. We hebben gezegd, nou oké, ze wilden graag dan op dinsdag gaan praten, dat is goed. Maar dan willen we op vrijdag, gisteren dus, deadline, willen wij de informatie hebben, zodat we dinsdag snel en constructief het derde gesprek in kunnen gaan. Oké, en hebben jullie die informatie dus weer niet gekregen? Nee, we hebben weer niet gekregen. Behalve gisteravond laat, rond 11 uur, is er een mail gekomen van de mevrouw van GMN die erbij is bij de gesprekken. En die zei aan van ja, een aantal dingen hebben we wel gedaan. We willen toch dinsdag praten. Maar goed, het is maar een deel, een heel klein stukje van de vragen die we gesteld hebben. Oké, en wat doen jullie daar dan mee? Nou, we hebben net overleg gehad met het bestuur van de Clean Air Everywhere, maar ook met Peter Verleeuwen van Smok en onze advocatenteams. We hebben ook gemeend van ja, in het belang van de bewoners hebben we nu een mail gestuurd naar de overheid van oké, dinsdag kunnen we praten, maar dan moeten we echt maandag om 3 uur alle actiepunten puntsgewijs met antwoorden. Wat hebben jullie gedaan? Waarom hebben jullie het gedaan? Wat hebben jullie niet gedaan en waarom niet? Als we dat hebben, dan kunnen we dinsdag nog 1 keer praten. En als we het maandag niet krijgen om 3 uur, dan blijkt dat we gewoon niet kunnen onderhandelen met deze mensen. Dat zij dus door hun eigen overheid niet gesteund worden om uitvoering te geven aan de actiepunten die we samen doen. Oké, als jullie niet krijgen wat jullie willen hebben voor dat overleg, wat gaat er dan gebeuren? Nou, dan gaan we aan rechter van Schendel vragen van oké, 2 weken wachten heeft geen zin. Het is een spoedeisende kort geding. Hè. Elke maand zeg maar, dat het langer duurt gaan de mensen dood hè, onder de rook. Dan vragen we aan de rechter van nou, kunnen we misschien dan volgende week woensdag of donderdag al terecht bij u weer op de rechtbank om verslag te doen van het vastlopen van de gesprekken. En dan vragen we een vonnis van zegt u het maar rechter, wij komen er niet doorheen. Wellicht als u een vonnis oplegt, zullen ze wel gaan doen wat nodig is. Het beschermen van hun eigen bevolking. Daar gaat het om. Bescherm de mensen onder de rook. Zorg dat ze niet ziek worden en zorg dat ze niet doodgaan.